sabi tak je moet kunnen praten, je moet goed kunnen praten. Ano een grapje sani de dape. Ano een kick sani de dape. Da if je no man taki da ino man go taki. En if je eist de man bij dat, je kon taki ja, man na justere ma ino mu bluff tum si furu toch, mi brada bigi poa. Je kon taki ja, ai mina ve, you na vea pay, na eerste story is dong, na se president is dong, terwijl den trama no loba sani dati. Den trama fu vea pay no loba san dati. En dan nou, tjan no demoro da je eis de man ome so san je eis de man godoro, je tang eis de man godoro. Alla de man no loba san dati. En ulers aman de dape no awar nemen voorzitter dape. Misabi aman dati boom. Aman dati na wang arrogant man de dape. Na wang arrogant man aman dati. Ulers aman dati na. Aman lobby sosos man nanga high niveau. Oelers hou alleen van mensen met hoger niveau. Mensen met hoger niveau. Je moet goed kunnen praten. Je Nederlandse taal, je moet echt heel goed kunnen praten. Anders oelers, amane respecteer je. Na oelers beseni dio charmant. Na oelers beseni dio charmant. Ga naar Miranda. Breng Miranda voor mij. Ga naar Miranda. Breng Miranda voor mij. Da dio charmant. Abuang datra praktijk dape aan de overkant daar, aan de overkant van OW. Dan drape minanga de man bij spreek af. Dio Sharman heeft een praktijk daar, want datra praktijk aan de overkant van OW daar. Van de Karastraat, daar Kopenhagenstraat no. Daar aan de overkant, dan drape minanga de man bij spreek af. Dat Dio Sharman, oelers is zin Dio Sharman dat breng Miranda voor mij, ik wil Miranda hebben. Dat temi etaki, de man dat nas don, de man is don e arki. Dus dat if je go eis de man know dat, ja, iwani disi, iwani dati. Terwijl de man is dat, aan niveau swaki, dat de man no go akkoord, de man no de eens nangayo. Na de san dat te pasa. Dus bigi poa, die de man no karyu, fu make you taki a dinsdag na olifant. Oelers, na so amanda te uroko. Dire mano kariu fu go taki na akrimasi na weg na sei. Na so de mandat te uroko. If a niveau swaki de mandat no make you taki na de so sandati. If na one face, ko taki if you have one face de, that de man kan make it, go make babari. De man kan make it, ja, dat je kan go, dat je taki, dan ga je schreeuwen. Pets be de na de man dat maar nooit pets be van de podia voor taki, omdat pets no man taki toe. Pets no man taki, man dat no sabi taki Nederlands. Nooit de man be kara man dat voor go taki, want pets ama no sabi taki Nederlands trefi. Nooit de begi ama dat podia, dat pets contacti ja na a podia, nooit. Maar zolang aan me bedoro nou een pres direct de mij gimme podia voor taki. Vocabulaire, gesprekstofbaas. Dat nasa niet. Maar mensen, mede landgenoten van mij, Hindustanen, Umusabi dat, president Chan Gwe, Alasma Esari, Anosma Kir Amang, Ano een burger Kir Amang, Anosma Kir Amang. Dus gaan jullie geen burgers lastig vallen. Vallen jullie mij niet lastig. Anomi Kir Sant ook. Ik vind het niet leuk dat Amandede. Nagado, Amangwe Nagado. Die Venetiaan bedede, no asma no beuraak. Bouterse bedede, no asma no beuraak. Weidenbos dede, no asma no beuraak. Alles sani bede rustig, alles was rustig. No, Chan dede. Bijna alle de VAP's, asolik de ma ekon lau. De ma waka val alles maar lastig. Val alles maar lastig. Zolang we ons maar meko een grap even, we go kos amang, we go beledig alles maar. We go val alles maar lastig. We go rij bakami, we go film me, we go make a foto of me wagi, te me go do aangifte naar de school toe. Me wagi abi camera. Jullie zijn allemaal in beeld. Een militaire soldaat kleur, pick-up, nanga a blauw D-Max. Je rij bakami, volg me, je draai, volg me. Hun staan bij de in de pick-up dat die. Jullie zijn allemaal in beeld. Niet tegen de school toe onderzoek de man, unafgotek de man, maar onderzoek de man, onderzoek de man die luksuma naar de man die zie.
Maar u heeft getekend de man, maar u doet onderzoek. En u noteert dat de man die valt me lastig. Dat noemen we zo de man. Want dat bewijs de. Dat bewijs de. En dat de man epot wat man naar uitkijk. De man epot man naar uitkijk voor bepaalde schooltoeposten. Voor bepaalde schooltoeposten. Dat die me go naar aangifte. Dat Thomas don abracé. Dat meisje de man dat te bel. De man bel, de man kiest telefoon. De trama bel de man. Dus de man die zich pleegt bepaalde feiten. De man bepaalde feiten. Dat de man staat de man epot die crossbay van schooltoepost. Dat de man dat te go naar schooltoepost. Die de crossbay. Dat de man dat te go pay wat money. Dat dienstdoende inspecteur, dat mij kiratori, dat mij potasan naar doofpot, als we de VAPR die euro. We hebben ze allemaal door. If de one pleeg een feit, kotaki bijvoorbeeld in Kwata, dat de mij potua man, de man pleeg een feit dat man dat moet gaan naar dienstdoende inspecteur direct voor Kwata, voor go setuan tori wan fromu. Pai wan money setuan fromu. If de one pleeg een feit kotaki in Yari Kaba, dat a dienstdoende inspecteur voor Yari Kaba, dat de man epotu a mandape tu mandape voor wakti, crossbay van post, dat de man pleeg een feit, dat de man go paya inspect dat wa money, dat inspect dat de man zorgu dat case doofpot, aso de VAP die euro ko. Ala de info mi kisi, want mi abi mi mandape na VAP, dus hij geef me de informatie. Na so de man die euro ko. Daarom met hij geef me mati manorat, voorzichtig een aantal voor de inspecteur die ze moeten naar euro ko. De man corrupt wreed. De goede niet nagesproken. Want boan de inzee toe. Oké, beste mensen, na ato dat u boan taki dus. Make u sabi dat. Chan gwe, no ansma no breiti, no ansma no lobeng. Alasma de verdrietig, alasma abi verdriet. Maar u sabi dat anolibi smakira man. Na gado teka man. Dus u no go val trasma lastig. U no go val burgers lastig. Want alasma de verdrietig. No, a hoofdstuk voor Chan. We zullen toch een hoofdstuk dat die hoofdstuk gesloten. Maar no VAP dape. Na no den offeti dape. Den offeti voor positie. Den offeti voor gudu. Den offeti voor nalatenschap voor Chan. Den piki voor Chan schreef na no den offeti voor gudu. Den offeti voor nalatenschap. Offeti wie feti dape uit. Mino de ina feti dape. Ik bemoei niet met die dingen. Een hoofdstuk Chan is nu gesloten. Een hoofdstuk, nou precies, dat me tegen wie toch pets, maar dat na dalama. Luku omesan pets doen aan asma. Luku omesani pets doen nooit amasroto. Luku omesani, dat in een periode dat hij school toe de man betek alasma, zolang hij betek wansang even alasma besroto. In een periode dat hij maar pets, nooit amasroto one day. Dat amak moto amalongo na abob. Hey, amadisi, die amango na abob direct bordeaux stroto. Direct Bordeaux lo ik weet. No, na 12 jaar de man naki Bordeaux. Sam pets go dala Bordeaux. Daarmee zorg bravo dat, bravo, de man die zie. Is dat mino de na abob. En mino hango na abob toe. Maar me zorg dat. De abob man die schreef we siribi. Want die me konanga afvoorstel. Is dat ik lees veel. Ik google ook veel en ik lees veel. Daarmee lees je dat. 1986. Tussen 1986 en 1990. Na Chan bij de inspecteur van politie. Na amang. Want na wan inspecteur is het a dossier. Aan het openbaar ministerie is het a dossier direct. Na wan inspecteur in Mekale. En 1986. Na Chan bij de inspecteur van politie. Dat amang bij het a dossier. Schreef Alassane zit Alassane. Amabe verleen aan medewerking. Want if a openbaar ministerie inspect nog verleen aan medewerking. No one Interpol ne potisma taplijst. No make de VAP's kon lau you. Dat naar buitenland doen is dat. Omdat deze mensen denken dat we allemaal dom zijn. De VAP's die ze denken dat we allemaal dom zijn. Dat ik ook lau sani. Wan inspecteur voor akondre, na inspecteur van kondre na justitie, na den edraag asandat, na de edraag asandat voor potwa na Interpol lijst. Hoofdraad, na openbaar ministerie, a inspecteur justitie,
Na den bedrag hoefdraad voor poti hoefdraad na Interpol-lijst. Na so de wette Euroko. Da Interpol betaki no a dossier swaki. Uno man potama na Interpol-lijst. Maar na de man bedrag hoefdraad voor poti hoefdraad na Interpol-lijst. Bravo, in een case voor Bravo 1986, dan Chan bij de inspecteur van politie. Na Amambe stelde stukken op. Stel alla de sani op. Want nou een inspecteur is stelde stukken gewoon met het openbaar ministerie, justitie. Dat justitie, openbaar ministerie is stelde stukken op gewoon met die Interpol. Nou, zo de wetten Euroko-VAP'ers. We zijn niet allemaal dom. Wij zijn ook slim. We zijn ook geschoold. We gaan naar scoren toe. Maar VAP denk je dat alles maar dom. Dat de contact nee, is niet Suriname naar buitenland. Ik denk je aan buitenland, ik moet zomaar dat denk ik kwam in je country dat denk ik naar Interpol. Ik denk je nou zo dat Euroko-VAP'ers. Denken jullie dat wij allemaal dom zijn, zo dom zijn, dat wij dat niet weten? Denken jullie dat? In een case voor Bravo, dat Interpol, justitie, die Chan zit een rapport, committee, openbaar ministerie, justitie, Juspol, dat een inspecteur dat die de man beschuldigt Bravo met om een legi amang, de man potamang na Interpol lijst. 5 jaar lang, Bravo uroko na Chan. Chan bij de president, Chan bij Kampur a lijst dat hij. Dat ja, hoe me kwam mistake, nou een vergissing. Het is al jaren terug, hierbij het verzoek hem weg te halen van het opsporing Interpol-lijst. Chan bij kan doasan dat hij. Maar Chan nooit nog bij doasan dat hij. En 1986, ik heb het allemaal gegoogeld. Assem-inspecteur die Chan. Die de man bij de stuk Sroto Bravo even. De man bij Sroto Bravo even. Suma bij Poe Bravo. Na Venetiaan begi Bravo amnestie. Poer Bravo. Uit Astravoso. Na Assem VAP die na de man die bezit Asani Sroto Bravo. Da Venetiaan Poera man. Gaan jullie lezen. Ugo Google aboppers. Gaan jullie lezen. Gaan jullie Ugo na scoren toch. Gaan jullie googlen. En gaan jullie lezen. Hoe me lezen. Jullie moeten googlen. En lezen. Dus dan nou dat de Bravo ik ook komen niet over. Ai. VAP die si. Chan die si zo. De semman die si. Na de semman die si. Lukusa de man doen nga. Suma poti bordo na Interpol. Suma be poti bordo na Interpol. Suma leesi 12 jaren straf. Gibordo. Dat de semman die si. De semman voor Chan die si. Omdat de man shitak bordo be okring. Bordo be okona nga furu sting. Kan de bordo be go na DNA strefi. De man boycott asandati. De man stop asandati. 12 jaar straf de man leesi gibordo. Dus de man die si eigenlijk. Bijna kan dat je de man tek Suriname over. Ze willen alles overnemen. Alles. Maar dat kan niet. Suriname is voor ons allemaal. Anowans man nomo abisarnang. Om onthoud as aan dat boom. En om tapu nanga desan zou je doen. En de man voor Abob, Bravo. Umus opowi ai. Soms me aks me tref af dat Saip sanga de man is jong. Va de man is Saip sanga de man is O men zo sani meisje dat me horen dat de man die ik begrijp, minoma begrijp de man die jere. O men sani wis Bravo ego blunder stref de man tak next, de man is zo Bravo next, de man libi Bravo me kan go blunder. Dat de Bravo e blunder, dat de man tak next, de man corrigeer, de man zo raman next, de man libi balasan precies zo. De man schrijf ons aan die Bravo da, maar go taki dat pena olifant dat. De man bego tek 2 miljoen op een zaterdag bij Centrale Bank. Mijn God, helemaal fout. Inomak takasandati. 2 miljoen. Laatst man heeft dat ja 2 miljoen. Man gaat 2 miljoen. Openbare vergadering dat na olifant. Dat je gaat takasandati dat ja. Hoe gaat na olifant. Hoe gaat dat 2 miljoen. Wie dan laatst man. Fout. Centrale bank. Volgens mij. Abank dat nee. Op niet eens. Zaterdag. En dan nog zo'n grote bedrag ophalen.
Dat je taki, ik go take money cash. Justrefi e taki dat je verklaart dat je go take money cash, ik take money chagwe. A bank no mak do asan dati. Dan no dat je pot a bank in een soort probleem. Plus je pot schrijf in een soort probleem door. A verklaring zei je go taki dape, asan zei je go taki dape. Mino sap suma schrijf asan dat gieren, bravo, maar a verklaring dat faya ere. A verklaring dat faya. Na justrefi go taki. Zei je go taki desan dati. Justrefi go taki. Justrefi go verklaren dat je chassan le kwam grap. Het is geen grap dat je lafu erbij dat de man voor VAP je lafu. Terwijl de man denkt dat hier is samen taki jong. Ino mak takasan dati. Ino mak dat dadelijk de man kon sorry tak ja de man go onderzoek. Falachman bekangi so voor miljoen tapwan satra. Justrefi verklaart dat ibe go teka money dat teken contant chagwe. De wette etaki you eigen verklaringen zei je tak nanga you mofo is roto you. You eigen verklaringen zei je tak nanga you mofo e pot you in problemen. Dat je nog kan go taki zo dat de man voor abob te bravo te de man go tak desani une corrigeer de man. Une soor de man. Une teigen de man sans fout. Une teigen de man sans boom. Dat we libi bravo dat man go tak yo mensen die dat tak desa asan zei go tak asan dat no bu. Dat no one man tak next. Is niet goed. Maar ja, oké, we moeten dat nou weer stijl. Jullie moeten zelf weten. Oké, mensen. Dat bij de Atori even zou becontacten. Ulasso aan president Baka. Om een president Ulassi. Binnen 4 maanden. Nee, ik bedoel binnen 14 maanden. Ulassi Weidenbos. Ulassi Venetiaan. Ulassi Bauta. No Ulassi Chanbaka. Nobody is happy. We don't lobbying. Chan, rest in peace. No lobbying, brother. En verder, beste mensen. TikTok. Er zijn een heleboel fake accounts op TikTok. Ik ben het niet. Ik heb een account naar TikTok. En ik ben pas 2 maanden daar op TikTok. One account nomo mi abi na TikTok. YouTube. Mi no de na YouTube. Alla de sanif mi saye si na YouTube. Na den fans e koti e prati. Den fans e tek de san e prati ala sei. Ano mi de dape. Alla de san saye si na TikTok. O men tra account ye si na TikTok. Mi na one account nomo mi abi na TikTok. Na den fans fu mi de ma e meke fake accounts. De ma wan kiss den draai dat de ma e meke o men fake accounts e kot o men san e prati. Facebook. Ik heb alleen 1 account. Pemi e go live. Dat na mi. Ja, hier ben ik. Dit is na mi account ja. TikTok. Pemi e go live. Dat na mi. Maar je abi om een tra accounts. Nooit gaat iemand live daar. De ma schrijf om een lelijk sani. De ma ecosysma. De ma beledig sma. E doe om een sani. Ik ben het niet. Na zo'n fake account. No de. Mevrouw Sharmila Ramsaram. De ma make om een fake account over een vrouw. Poti na TikTok. Ecosysma. E beledig sma. Mevrouw Ramsaram attack ik badat ano in de dape. Na fake accounts de ma make. Mi go omelezen na digitale politie. Go do aangifte. Die fake accounts. Digitale politie. De ma wiswasite. De ma nee do next. De man taki de man no man pour de account. De man no man do next. De man libi ala de account. No de fadombaka na mevrouw Sharmila Ramsaram. Ecosasma. E beledig asma. Make om een fake accounts van sma. Na de man voor VAP do de sandati. Dat gedrag. Mino sabi zei de man is tangso. Ik weet het niet. Maar a gedrag voor uno ane pas in een samenleving. U stop na a gedrag dati. Want wij zijn allemaal Surinamers. U tek me in lobby. Iedereen, ala desma sambeja, anegje deja to askoto vrouw. Mevrouw Meidon. Amatif misdreef deja, Barada Vincent Lupo, long time not see. Atras skoto ne fosdreef deja, apasi. Maar is er na skoto, mevrouw Meidon. Is er na een skoto. Dus na ome skoto deja e arki. En me senda big up. Die anjo korpschef voor UNU. En me senda big up. Die inspecteur voor UNU. Dat is een kiswang mooi bevordering. Bala kia. Opu bala fu. Die go fika kotika dape bala kia. We senda big up die bala kia. Sankisi wa mooi bevordering. Ton inspecteur. We senda big up gaman. En we senda big up die mevrouw president Simons ook toe naar Bala, Rusland. We zijn daar big op die Aladesma DC. Mensen, ik praat en ik mag praten.
Ik geef mijn mening en ik mag mijn mening geven. Dat is geen strafbare feit. Nooit, never. Oké, zie jullie snel. Ik spreek jullie snel weer. Rootboy. Teme techi, ime reageer Rootboy. If de na TikTok dan go live, dan me techi, ime reageer. Teme kaiju imukong. Oké, one love voor jullie allemaal. Zie jullie snel weer. Ciao.